Ik ben Youssef, ik ben communicatiespecialist bij Xerius. Ik help elke dag mensen opstarten als zelfstandig en als starterscoach. En daarnaast schrijf ik ook voor Xerius. Ik doe ook de sociale media van dat bedrijf. En hetgeen dat Xerius doet, is dag in dag uit mensen helpen met opstarten als zelfstandige. En eigenlijk doorheen een heel leven, heel een traject als zelfstandige mee gaan begeleiden. Wat ik van organisatie en management vond, ik heb dat altijd beschouwd als de sleutel naar bedrijfsleven. Ik had daarvoor een humane richting gedaan, ik had geschiedenis gestudeerd, altijd dolgraag gedaan. Maar ja, na 4 jaar komt dan die vraag van wat ga ik daar nu mee doen? En eigenlijk had ik altijd zo dat ondernemerschap wel in mij zitten. En dan heb ik me ingeschreven voor organisatie en management. Mom heeft mij ook bijgebracht dat het ondernemerschap op zich een diamant is met heel veel facetten. Ik denk dat de mom ook zo werd beschreven toen ik dat ging studeren. Hetgeen dat ik mij altijd ga bijblijven, dat is een les met professor Verhezen. Die kan altijd heel goed vertellen en ik heb daar vooral leren een wijn appreciëren. Dat is yellowtail wijn. En de manier daarop, dat is een Australische wijn die niet echt goed zijn weg wist op de Europese markt. En die gewoon dacht van, it's fun, it's wine. En dat als marketingpunt heeft gebruikt. En dat is iets dat ik nu nog altijd als een voorbeeld gebruik als ik met ondernemers bezig ben. Van, het hoeft soms niet te moeilijk te zijn. Zoek gewoon uw eigen unieke positie. In mijn job als opleidingscoördinator ook heb ik heel veel infosessies doorheen het land gegeven en aan heel veel mensen gaan uitleggen hoe dat nu in elkaar zit, hè, die administratie dat erbij komt kijken om op te starten als zelfstandige. En ik merkte dat er toch een nood aan was om dat een keer gebundeld allemaal te zien staan. Dat is redelijk vlot uit mijn pen gevloeid en voilà, nu ligt het in de winkels. En spring verder, ja, dat slaagt op dat veel mensen starten als zelfstandige wel als een sprong beschouwen, ook wel een sprong in diepe soms. Ik denk dat de founder van LinkedIn heeft dat ooit eens een keer gezegd, dat starten met een onderneming, dat is eigenlijk springen van een klif en gaandeweg je vliegtuig bij elkaar sprokkelen. En als je dat boek leest, dan ga je zonder kleerscheuren je eerste jaar als zelfstandige overleven.